AGOVV begint beter onder wedstrijd als Cambuur en de eerste kansen binnen dan ook voor de ploeg uit Apeldoorn. Er wordt een protte druk zetten op de goal van keeper David Meul. Hier komt Chadli, krijgt de kwart. Het schot is dan van Van der Haar. En in tweede instantie ook het schot van Bokila dat kregen wordt. Maar de corner bloedt vanzelfs oer. En die komt uiteindelijk op de holle van oud-Cambuurspeler Paul Mulders. Maar die rekt de lotte. Maar AGOVV had een knappe ploeg en de koprenner had het er dreig mooi. Maar uit het niet komen ze toch op vastsprong. Het is Danny Guits met het paaskop. Mark de Vries die draait hem zelfs vrij en Kiezelhut knalt hij de bal achter Stefan Postma. En Mark de Vries bewijst nog maar weer een keer zijn weerde. Wat een effectiviteit bij Cambuur, 1 kans en voortaan dadelijk een goal. En even later een vrije trap. Specialist Ozan Turk achter de bal. Onderkant Lotte. En daar komt de AGOVV dan goed bij. Maar ook AGOVV had een specialist in huis, Nasser Chadli. En die liet zien hoe het echt maakt. Hij passeert keeper David Meul. En zo is het weer 1-1. Een prachtige vrije trap van de spulmaker van AGOVV, Nasser Chadli. En wilst er in Apeldoorn nog juicht wordt voor die goal alweer het volgende moment. Lindenberg gaat hut terug op Van Boksel en hij krijgt zijn tweede gele kaart en dus reed. Domme overtreding van de routinier van AGOVV, Olaf Lindenberg. En zijn ploeg met Simon verder. Het is algemeen geweten, tegen 10 is het altijd moeilijker. Je moet eigenlijk nog een tandje bijzetten, want dat doen ze ook dan. Maar er is gewoon te veel misgegaan bij ons. Op stilstaande situaties stond er gewoon altijd iemand vrij van hun. En dat mag niet, daarin hebben we te veel fouten gemaakt. Want ook al speelt het AGOVV de hier het waren helft een man minder. Ze komen wel op vastsprong. Het is David Meul die de fout ingiet. En Jeremy Bokila profiteert terug de 2-1 binnen te koppen. Maar een grote flater van David Meul. Die de bal volslaan mist. De AGOVV die geeft een voorzet van de zijkant. En ik sta met mijn spits. Op dat moment schreeuwt David Meul in mijn rug van los. Dus ik buk en ik zie de bal in het doel vallen. En dan denk je van, hoe is dat in godsnaam mogelijk tegen 10 man? Ik kan er niet onderuit, dat is gewoon eentje voor mij, die moet ik op mij rekenen. Maar je kan 10 hoge ballen komen halen en kan die eentje fout gaan en dan krijg ik direct doelpunt tegen. Ja. Maar dan liep het Cambuur wekker te worden en te profiteren van de man meer op het veld. Het is 2 minuten na de 2-1, alweer 2-2 via Ozan Turk. Nou, een prachtig paasje van Mark de Vries. Als je ziet hoe de 2-2 tot stand komt, dat was het voorbeeld hoe je het moet spelen. En dat hebben we eigenlijk de hele tweede helft nagelaten. Ja, dan kom je in situaties en fases die je helemaal niet kon controleren en dan schuilt het gevaar. Want AGOVV is daarna de gevaarlijkste ploeg en krijgt er kansen. Maar uit het niet is er op een ei Mark de Vries. Subtiele voetbeweging en hij passeert Stefan Postma. Het is alweer de 10e goal van Mark de Vries deze competitie. En hij zet Cambuur op een 3-2 vastsprong. En uit een corner wordt het dan ook nog 4-2 via Robert van Boksel. Zijn eerste goal in het Cambuur-shirt. En de wedstrijd in de knip, Soenje Sisse. Ja, ik had het gevoel, dat was de 4-2, dat ik denk van nou die wedstrijd is binnen, we spelen het uit en we gaan lachend de bus in. Gelukkig hebben we gewonnen nog even goed, maar die 3-4 mag eigenlijk nooit vallen natuurlijk. Maar hij valt wel. Het is de vrije trap van Chadli. Van der Haar kopt en in de rebound is het de volslaan vrijstaande een Toko. En die maakt het er 3-4 van. Ja, we pretenderen een topploeg te zijn en dat zie je ook aan de ranglijst en aan de wedstrijden dat we winnen. Alleen we moeten toch nog volwassener worden in dit soort wedstrijden om tegen 10 man gewoon de wedstrijd uit te spelen en nergens meer over zeuren. Maar verder als 4-3 lieten de Leeuwers het net komen. En zo pakken ze de frustratie van AGOVV-trainer John van der Brom 3 punten mooi uit Apeldoorn. We zijn heel blij met de punten, dat wil duidelijk blijken. Maar we weten ook allemaal dat het niet goed was van onze kant. Maar dat doet even, op dit moment even niet de zaken. Maar het is wel duidelijk, we hebben gezwijnd een beetje vandaag.